Some places are so small, they fit on the tip of a finger. I tried to point where everything was, but I can barely remember. Amongst the rubble of forgetting stands my grandfather's bookcase, and that Sunday afternoon when we read the Atlas together, his finger resting on the capital of Romania. A smashing bunch of slags they had, he said. And I thought that a slag was some sort of Eiffel Tower, and I resented him for not bringing me back a miniature version. Later, I learned that grandfathers and borders are relative. Only that afternoon is marked in the atlas by raised alphabet letters, as the afternoon when I still saw in him the most perfect guide. Sommige plaatsen zijn zo klein dat ze in een vingertop passen. Ik probeer te wijzen waar alles is geweest, maar ik weet het zelf nog amper. Tussen het puin van het vergeten staat de boekenkast van mijn grootvader en de zondagmiddag waarop we samen in de atlas lazen zijn vinger op de hoofdstad van Roemenië. Dat men daar een schitterende verzameling hoeren had. En dat ik dacht dat een hoer zoiets als de Eiffeltoren was. En ik hem verweet dat hij daarvan nooit een miniatuurversie voor mij meebracht. Later bleken landsgrenzen en grootvaders relatief. Enkel die middag staat in reliefletters in het papier van de atlas. Als de middag waarop ik in hem nog een uitstekend gids zag. I have a theory about how to give birth. I haven't done it myself, but maybe someone in the room did. Neil. Well, maybe afterwards we can have a little discussion whether I'm right. I think it goes somewhat like women making broth of themselves in bathwater until their innards boil out of them in the form of a child. And this is how we are born. Without a shell or without the reassurance that one day we'll find a mouth that looks so much like our own mouth that we start to speak to it. I think it goes somewhat like that because ever since I was born, an enormous bull's head rages in my mother's belly. It's on a rampage in her empty womb, creating scars in the fallow mother. Sometimes my mother doesn't quite recognize me, which is troubling because at one point I fitted inside her perfectly. Luckily, according to the astronomical constellation of Cancer, I am pleasure-seeking, reliable, and creative. She finds this consoling, and an article of faith connecting amniotic fluid to the universe. Whenever we had chicory baked with gammon, I'd get the crust of cheese, all of it, because I asked for it. The love I know is dished up from a casserole, two extra helpings on a full plate, a second biscuit hidden in the yellow pud. And this is a typical feature of motherly conduct, stuffing one's young. In exchange for the void I left in her, she wanted me round and full. Then came the morning that I announced the arrival of two small breasts. The news broke her spirits for days. Deep inside her belly, I was raging the snorting bull's head. A void is emptiness only when nothing else will fit. Eventually, she handed me my first bra, emblazoned with Hello Kitty. Gradually, we fossilized into two separate creatures. I can no longer tell who became the insect and who turned into Amber. Dus ik heb een theorie over hoe de geboorte moet voelen voor een vrouw. Ik ben zelf nog nooit bevallen, maar ik denk dat het ongeveer zo in zijn werk gaat dat vrouwen bouillon van zichzelf trekken in heet badwater, zo lang tot hun binnenste in de vorm van een kind uit hen kookt. Ja, en zo worden wij geboren. Zonder schelp. Zonder de geruststelling dat we op een dag een mond zullen vinden die zo sterk op onze eigen mond lijkt dat we ermee gaan spreken.
ja, ik denk dat het ongeveer zo gaat, omdat sinds ik geboren ben, er in de onderbuik van mijn moeder een enorme stierenkop woedt. Hij raast door haar verlaten lijf. Hij maakt littekens in de braakliggende moeder die overblijft. Soms weet mijn moeder niet zo goed wie ik ben. Dat is verontrustend, want ooit paste ik helemaal in haar. Gelukkig ben ik volgens de astronomische constellatie van de kreeft genotzuchtig, betrouwbaar en creatief. Hierin vindt zij houvast, een godsbewijs tussen vruchtwater en heelal. Toen wij vroeger witloof met hesp in de oven aten, kreeg ik het kaaskorstje. Helemaal. Omdat ik het wilde. Liefde is iets wat ik ken uit een kookpot. Altijd 2 extra scheppen op een vol bord en 2e koekje in de gele pudding verstopt. En dat is een veel voorkomende vorm van moederlijk gedrag, de opvulling van het jong. Door de holte die ik in haar naliet, wilde ze mij vol en rond. Toen ik op een ochtend trots de komst van de kleine borsten aankondigde, was mijn moeder daar dagenlang kapot van. Uiteindelijk gaf ze mij mijn eerste BH, maar wel in met de Hello Kitty erop. Een holte is pas een leegte als er niets meer in past. Langzaam fossiliseerden wij in 2 aparte wezens. Het is niet zeker wie van ons het insect en wie de barnsteen werd. So, who became the insect and who turned into amber? What I do know is that ever since, my mother cries when she does the wash. This is a perfect moment for mothers to cry because the revolving drum of a washing machine generally makes quite a racket. I can still hear her sobs, but so quietly, they really could be just ambient noise. A washing machine licks the day's wounds. You can put anything in it that doesn't fit in your head. Unused sheets, for example, or the tobacco smell in the coat of your grandfather with throat cancer. Long cycle, 60 degrees cleansing ritual. I spent ages thinking it was unfair that I had a crying mother. As if I had to go to school carrying a heavier bag. And whenever we played drop the handkerchief, I'd briefly think the hanky was for my mom. I made sense of the phenomenon of the crying mother by guessing that there was not enough water and that this is why she'd stare into the washing machine thinking long and hard about dead pussycats. So long until she was able to do the washing with her tears. I grew up with salt stains on my clothes. Mijn moeder huilt wanneer ze wast. Dat is een uitgelezen moment voor moeders om te huilen, omdat de ronddraaiende trommel van een wasmachine over het algemeen veel lawaai maakt. Hierdoor kan ik haar wel horen snikken, maar slechts zo zachtjes dat het eventueel omgevingsgeluid zou kunnen zijn. Een wasmachine likt de wonden van de dag. Je kan er namelijk alles instoppen wat niet in je hoofd past. Onbeslapen lakens bijvoorbeeld. Of de tabaksgeur in de jas van je grootvader met keelkanker. Lang programma, 60 graden, een reinigingsritueel. Ik heb het lang oneerlijk gevonden dat ik een huilende moeder had. Alsof ik naar school moest met een zwaardere boekentas en ik bij zakdoek leggen altijd heel even dacht dat die zakdoek voor mijn moeder was. Het fenomeen van de huilende moeder verklaarde ik vanuit het vermoeden dat er misschien gewoon niet genoeg water was. En dat ze daarom heel lang en geconcentreerd in de wasmachine staarde en heel hard aan dode poesjes dacht. Zo hard, tot ze met haar tranen de was kon doen. Ik ben opgegroeid met zoutkringen in mijn kleren. Between the rope lights, the comfort of a gleaming buying power. A Pakistani in stock all night long, ferryman at the gate to one more hour. And when the hour is gone, decay leaves behind the city. Your body dissolves like an Alka-Seltzer, in bruised beats pounding on your hips. At last you are almost, but a stranger calls out, drinkeling.
giving you your most fatal name, because the word makes no distinction between falling overboard or having drowned. Later still, in the ice hole of your face, you see a howl behind your eyes. Seismographed restlessness trembling over your body from dark till dawn, passing in a dismal striptease. And again, the light that makes you pale. The shipwreck of the loins, as if there's nowhere else for us to break. En tussen de lichtslangen glanst een troostende koopkracht. Staat een Pakistaan de hele nacht op voorraad, als een veerman aan de poort naar nog een uur. En na het uur laat de kade de stad achter. In blauw geslagen beats op je heupen, bijna lost je lijf op als een bruistablet, bijna was je eindelijk. Maar een onbekende noemt je nog drenkeling, bij je meest fatale naam. Omdat het voor de betekenis niet uitmaakt of je enkel overboord valt of daadwerkelijk verdrinkt. En nog later, in het wak van je gezicht, zal je achter je ogen een kreet zien. Seismogram van de onrust die over je lichaam beeft, van donker tot ochtend, verglijdt in een triestige striptease en weer dat licht dat bleek maakt. De schipbreuk van de lendenen. Alsof men alleen daar aan stukken kan. Vnanadal Snukker. Which is the highest non-volcanic mountain in Iceland. It's called Vnanadal Snukker. Fingertips, suction pads. Don't fall asleep now. If you don't fall asleep now, we will talk now. We can talk here, on top of these sheets, about the pale hills across the water, about the sods of grass where we sat, where we hadn't sat together yet, about the summers we experienced separately, the lighter of our hair, the longer of the days, here, on top of these sheets. Make sure you don't break now. The scorpions in my bookcase are traveling tonight. It's safe now. The heath on the windows, the steam from your stories. It's almost morning on top of these sheets here. A final hour in my languid loins. Stay. Talk a while. In the languidness of my loins about belly buttons. The silly season. Talk a distant land in my ears. The branches on sturdy trees lining the sound of the words here. Fevered dreams here. Nerves for hands and bowls of thirst, white lilies for the living room. The walls are long-forgotten blueprints, the innocence of rainworms in a child's mouth. We can talk here on top of these sheets. Vnanadal Snukker. Vingertoppen, zuignappen, vooral niet slapen nu. Als je niet gaat slapen nu, dan zullen we praten nu, dan kunnen we praten hier. Boven deze lakens, over de bleke heuvels aan de andere kant van het water, over de zoden van het gras waarin we zaten, waarin we nog niet samen zaten, zomers die we afzonderlijk meemaakten, het lichter van onze haren en het langer van de dagen hier, boven deze lakens, vooral niet breken nu. De schorpioenen in mijn boekenkast zijn op reis vannacht, het is veilig nu, de warmte op de ramen, de damp op je verhalen. Het is bijna ochtend. Boven deze lakens nog een laatste uur hier. Mijn lome lendenen blijf. Nog even praten nu in de lome lendenen van mijn lijf over buikholtes. Komkommertijd. Een ver land in mijn oren over takken van robuuste bomen langs de klanken van woorden hier. Koortstromen hier. Knoesten van handen en kommen van dorst. Witte lelies voor de woonkamer. Vooral niet slapen nu, aanraken nu. De wanden vergeten blauwdrukken. De onschuld van een regenworm in een kindermond. We kunnen praten hier, boven deze lakens.